Goeie en welkom bij het muzikale dwarsplein van Friesland. Joep optredens van Jeff McStirling. Dat is een band. En Esme Metz, dat is jazz. En omdenken van Mukpop en Quo-Weo. Stronger than pain. Give me that motor feeling. You master my game. I could take this so easy. That's not the same. I was heading for the ditch. I couldn't take it no more. I was ready for a fall. Now you walked into my door. Couldn't take you so easy. They made me drop to the floor. You make me smile. I can feel no more blues. Worldwide. You're my pain relief. You make me so feel worldwide. Jeff McStirling, ja, dat klinkt een beetje Scots. Nou, hij had ook een link met Scotland. Maar eerlijk zijn, hij komt gewoon hier uit Nederland bij. Maar er zit wel een mooi verhaal omheen. En hij had een stel Frieske muzikanten bij hem verzamelen. Ja, om geweldige muziek te maken. Maar goed, dat let hij nou wel even jaren natuurlijk. Lekker in de bluesrock hoek zitten we dan. Azes blikken we vooruit op het Mukpop Festival. En we winnen bij een albumpresentatie van Quo-Weo. Dat is hip-hop. Maar we beginnen eerst even in de hoeken van de jazz. Het volgende optreden zie ik. Esme Metz, onthoor die namen. Ze zit op een hele belangrijke squalle in Grains. Op het conservatorium om correct te wezen. En tegemoet met Daan, haar pianist. Let ze even dat de jonge generatie de jazz nou best aardig gewoon het oppakken is. Luister maar eens naar hun optreden in Orwin Live.
Picture me upon your knee, just tea for two and two for tea. Me for you and you for me alone. Nobody near us to see us or hear us, no friends or relations on weekend vacations. We won't have it known, dear, that we don't own a telephone, dear. They will break and I'll awake and start to bake a sugar cake for you to take, for all the boys to see. We will raise a family, a boy for you and a girl for me. Oh, can't you see how happy we would be? Picture me upon your knee, just tea for two and two for tea. Me for you and you for me alone. Nobody near us to see us or hear us, no friends or relations on weekend vacations. We won't have it known, dear, that we don't own a telephone, dear. They will break and I'll awake and start to bake a very, very lovely sugar cake for you to take and for all the boys to see. We will raise a family, a boy for you and a girl for me. Oh, can't you see how happy we would? Can't you see how happy we would? Can't you see how happy we would be? Azes Haverhaal, Esme Metz, you het live hier in de studio. Together met die geweldige pianist. Ja, mooi no, jong talent. Daan heet hij. En dan die piano er nog bij, die Steinway Sons. Dat mij er zeker wel wijzen. En als je denkt, hey, Metz, die naam ken ik. Ja, ze had wel een verneemde heid eigenlijk uit de Friese muziek zien. Meer vertel ik net. Doen we straks nog wel even. We gaan eerst even, ja, wat is het? Een feestje en we even herbeleven. Quo W.O. Dat is een geweldige rapper hier uit de provincie wij. Uit Ljouwt om correct te wezen. En die had een mooi album uitgebracht. Een vernielend plaat. Ja, old school dus. En die had te presenteren in het Fries Museum. Dat is een geweldige expositie over Gravity momenteel. En dat was natuurlijk een prachtige setting om die plaat even te presenteren. Ik ben erheen gegaan en ja, ik neem je mee even mee naar dat Zwerken op zaterdagmiddag, Fries Museum en Quo. Voeding voor je mind. Voeding voor je mind. Dit is voeding voor je mind. Voeding voor je mind. Laat je horen wat je hebt gemist. De specialist, wat voor jou het beste is. Wat je hebt gemist. Voed voor jezelf. Voed voor jezelf.
Baby is de uniform, sessie zonder urennorm. Hip-hop in de puurste vorm, ben door de cultuur gevormd. Beste van mijn soort. Ik kan je vermaken, zo maak ik de minuten kort. Wat je nu dus hoort, dat is hoe het hoort. Stap in mijn fantasie, maar honey met die unicorns. Leg de lat hoog, snap dat je onmoedig wordt. Oefen door, raak teleurgesteld, leven is niet eerlijk. Ga connecten, maar soms moet je het alleen proberen. Solo in de booth, Remy op de wereld alleen. Neem ik beslissingen, leer van je vergissingen. Waai je met de wind, met meer verkeerde richtingen. Weer word je gehaat, negeer al die bevindingen. Creëer nieuwe verbindingen, verder dan je common sense. Onbegrensd, onbekend, ongepland, ongeremd. Jongen, maakt niks uit of je 100 bent, doe het voor jezelf. Voeding voor je mind, voeding voor je mind. Dit is voeding voor je mind, voeding voor je mind. Laat je horen wat je hebt gemist, de specialist. Wat voor jou het beste is, perfectionist. Voeding voor je mind, voeding voor je mind. Dit is voeding voor je mind, voeding voor je mind. Laat je horen wat je hebt gemist, de activist. Wat voor jou het beste is, ey. Denk je dat ik niks vertel, ga ik veel te snel. Ben al ingesteld op haat, zoveel liefde overheerst vanzelf. Iedereen wil het wel, ook al duurt het even. Om je toe te geven nadat je te lang geleefd bent. In de samenleving waar prestatie dan een norm is. Rappers doen te soft alsof er stilte voor de storm is. Uitgebreid netwerk met een veel te lange storing. Bagatelliseer niks meer, dit is hoe het hoort. Het gaat niet meer voor minder, we staan boven de cloud. Ga je voor de streams, gaat het sowieso al fout. Wat je van me vindt, laat me sowieso al koud. Hoge bomen vangen wind, val niet om al ben ik oud. Weet dat ik me inhoud met inhoud en pinhoud. Tomaten, regeer nou met eenvoud. Ik spit autocratisch, eenmans dictator met ideologie. Ook al klinkt het nu als idioterie. Voeding voor je mind, voeding voor je mind. Dit is voeding voor je mind, voeding voor je mind. Laat je horen wat je hebt gemist, de specialist. Wat voor jou het beste is, perfectionist. Voeding voor je mind, voeding voor je mind. Dit is voeding voor je mind, voeding voor je mind. Laat je horen wat je hebt gemist, de activist. Wat voor jou het beste is, ey. Voeding voor je mind. Voeding voor je mind. Voeding voor je mind. Laat je horen wat je hebt gemist. Doe het voor jezelf. Laat je horen wat je hebt gemist. Hey. Laat je horen wat je hebt gemist. Laat je horen wat je hebt gemist. Wat je hebt gemist. Album is uit dus van Quo W.O. Maak er even bij, ze stippel op de streamingdiensten. Ik moet zeggen, ik ga gelukkig de vernieuwende plaat van deze geweldige presentatie. Een geweldige performer ook trouwens. En we horen ze in de gaten, want hij, die Quo is natuurlijk nog actief met een heel soort oren hiphoppers hier uit Ljouwdwijk. Onder andere mij hiphop 058 toen, dus bij deze. En er is een programma op de hele wereld die moeiteloos kerkelt van hip-hop naar jazz. We zeggen deze beide meesten super krijgt al even spelen. Daan en Esmee. Heerlijk, die piano weer even te jaren natuurlijk. Daan, ik begin even met jou. Leuk dat je er bent. Ik geloof niet dat je het Fries heel erg machtig bent nog, hè? Nee, dat niet. Ja, heeft Esmee het jou nog niet geleerd? Nog niet, maar we zijn bezig. Dus ik ken een paar... Nou, ik ken eigenlijk niks, maar als we in het Nederlands doen, dan begrijp ik het. Jullie zitten beide op school in Groningen? Ja, aan het conservatorium in Groningen. Hoe lang al? Nou, ik ben dit jaar begonnen en zij is ook dit jaar begonnen. Dus ja, we komen net, we beginnen net. Ja. Hoe bevalt het? Ja, ontzettend leuk. Ja. We leren heel veel, we spelen samen inderdaad. Het is ontzettend leuk. Ja. Maar conservatorium, dat is pittig, hè? Het is wel pittig inderdaad. Er zit veel studietijd in, vooral veel zelf werken aan je instrument en zo. Maar het is het echt waard. Je speelt vandaag jazz. Dat is ook jouw specialiteit? Of is dat omdat Esmee zei, je gaat vandaag jazz spelen? Nou, het is wel, het is wel mijn specialiteit. Het is wat ik dagelijks eigenlijk oefen inderdaad. Ik sta heel erg open voor andere muziekstijlen hoor. En de popachtige kant heb ik met Esmee ook gedaan. Maar we zijn hier voor de jazz inderdaad. En ben je van plan om hierop af te studeren, zeg maar? Zeker, dat hoop ik wel inderdaad. Want ik zou wel de jazzmuzikant willen worden. Ja. Maar dat duurt nog even. Dat doe ik nog wel even. Eerstejaars, hè? Goed. Ik ga even naar Esmee. Esmee Mets, maar ik zeg, ze komt jullie uit Friesland. Tegenwoordig dus Groningen. Ja, klopt. Hoe bevalt het studentenleven? Ja, goed.
Is dat wat te combineren met zang en muziek en een pittige opleiding is het, hè? Ja, ik moet wel eerlijk zeggen, ik spendeer de meeste van mijn tijd gewoon op school. Oké. Van echt 9 uur 's ochtends tot 9 uur 's avonds. Wow. Dus veel van het studentenleven kan ik helaas niet meemaken. Je komt uit een muzikaal nest. We kennen jouw vader natuurlijk, Sander. Heeft hij jou de liefde voor de jazz bijgebracht of heb je dat zelf ontdekt? Nee, de jazz heb ik wel echt zelf ontdekt. Een jaar voordat ik hier begon met studeren in Groningen heb ik zangles gehad. En daar is mijn liefde voor jazz ontstaan. Ja. Heb je bepaalde voorbeelden of bepaalde zangeressen die je hebt gezien? Denk zo, dat is goed. Ik heb online heb ik Samara Joy, ben ik heel erg fan van. En natuurlijk Ella Fitzgerald, die sound vind ik heel erg mooi. Zingen. Dat voor sommige mensen zeggen dat is simpel, maar dat is heel ingewikkeld. Hè? Ja, zeker. Komt het qua techniek, is het ingewikkeld voor jou om te studeren? We krijgen ook lessen in techniek, dus er wordt wel heel veel aan gewerkt. En ik heb ook wel zangles, dus techniek is moeilijk. Maar als je het helemaal kan, dan klinkt het ook goed. Nou ja, eerstejaars. Dus het is nog even zoeken natuurlijk. Wil je door in jazz of is het breder? Pop en soul bijvoorbeeld? Nou, ik zit ook momenteel bij MUS musicalopleiding, dus ik ben ook met musicals bezig. Dubbelop dus. Ja, zeker. Maar op dit moment echt jazz. Ik ben ook bezig met een EP voor Nederlandse jazz, omdat ik vind dat de jazz in Nederland wel wat meer te horen mag krijgen, zeg maar. Dus ik hoop dat het goed komt. Ja. Nou ja, het nummer wat je straks gaat doen is ook in het Nederlands. Zijn het bestaande nummers, covers die je doet? Of ben ik wel van plan om eigen nummers te gaan schrijven? Ja, ik ben bezig met eigen materiaal. Maar het nummer wat we straks gaan doen, dat heet Weggewaaid met de wind of Gone with the Wind. En die heb ik helemaal zelf vertaald. En daar ben ik wel heel erg trots op. Oké, wauw. Met andere woorden, muziek, nog eens een keer muziek en heel veel muziek in je leven? Ja, klopt. Muziek is mijn leven. Ik adem, ik leef muziek. Ja. Je bent hartstikke jong, Daan ook. Hoe leeft de jazz onder jullie leeftijdsgenoten? Word je vreemd aangekeken of begint het weer wat te borrelen bij de jonge generatie? Ik heb het idee dat het wel weer begint te borrelen. Ons department, ons hele jazz department, wordt ook steeds groter en groter. En ik word gewoon heel gelukkig als ik dat zie. Want jazz is iets wat niet mag uitsterven. Nee, maar het zijn van die golfbewegingen. Hè? Dan is het weer uit en dan wil iedereen wat anders. Maar het begint wel weer te borrelen dus. Ja, precies. Er is nu ook een opkomst weer van jazz hip-hop fusion een beetje. Ja. Dus jazz blijft altijd wel voortleven. En daar ben ik heel blij om. Ja. Je had het over een plaat. Hoe ver ben je daarmee? We zijn nu vooral bezig met de nummers, met de arrangementen. En hopelijk volgend jaar de studio in. Oké. Kom je dan weer? Absoluut. Hartstikke mooi. Want je bent vandaag met Daan hier, maar ben je wel eens met een hele band of met een heel combo op pad? Of eigenlijk altijd als duo? Ja, met Daan doe ik wel vaak de duo-dingen. Dus we hebben laatst ook voor de Aletta Jacobsprijs gespeeld, wat meer pop. Ja. Maar als ik op school jazz moet doen, heb ik meestal wel een band met een drummer, een bassist en dan een pianist of een gitarist. Ja. Hoe ging het daar? Dus een soort wedstrijd, hè? Wedstrijd? Of niet? Op de prijs bedoel ik dan. Oh ja, de Aletta Jacobsprijs is een prijs die wordt uitgereikt naar een vrouw die wat belangrijks heeft gedaan. Dus dit jaar was het minister O'Sullivan en volgend jaar is het een andere powervrouw. Oké, goed zo, goed zo. Tof dat jullie er zijn. Dat ben ik gewoon live. Daan en Esmee. Nederlandstalige jazz. Vind ik heel bijzonder. Live in Horween. Weggewaaid met de wind, net als een vogel hoog in de lucht. Weggewaaid met de wind, mijn liefde is weggewaaid. Liefde van gisteren, die voelde toen vers, maar in een nacht vol passie en hartstocht, gevoelens blootgelegd.
Vandaag is dat klaar. Voorbij is de warmte die jij mij bracht. Weggewaaid met de wind. Mijn liefde is weggevaagd. Net als een vlam. Liefde brandde en toen nam jij afscheid en jij vaagde weg met de wind. Babi babu babu babe babu baby ya. Badu da do do way babi babu baby babu baby babu ya. Ya baby badu do ya da baby baby. Badu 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 da do do we da do do way. Da do do di da do do di da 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 day. Da do day da da do day. Badu da badu da badu da ba boo bee ba boo boo ya. Bee boo boo bee da dee da do dee da boo bee ba do do dee da do do dee da do do day. Sha boo bee ba bee ba do da do ya. Weggewaaid met de wind, net als een vogel hoog in de lucht. Weggewaaid met de wind, mijn liefde is weggewaaid. Liefde van gisteren, die voelde toen vers. Maar in een nacht vol passie en hartstocht, gevoelens blootgelegd. Vandaag is dat klaar. Voorbij is de warmte die jij mij bracht. Weggewaaid met de wind. Mijn liefde is weggewaaid, net als een vlam. Liefde brandde en toen nam jij afscheid en jij vaagde weg. Jij afscheid en jij vaagde weg. Jij afscheid en jij vaagde weg met de wind. Wat een stem. Ja, fantastisch. No? Esme Madsen. Ik word altijd wel heel erg blij van dit soort jonge talenten. Zeker als ik nog een hoek uitgene die misschien voor die leeftijd, voor die generatie net helemaal voor de hoorn leidt. Ja, jazz. Ja, nou, prachtig. Mooi. Dat die nalistenskip van de jazz ik een beetje trots het weer door de nieuwe generaties. Ja, dat had ik een beetje van het Mukpop Festival. Je kent het verhaal misschien. Ooit ben ik mij per maand het Waterrak Festival begonnen. Dat wie in Burgum. En te Germ in die periode wie eigenlijk het Mukpop Festival echt heel populair. Dat had de tientje Stillijn. Dat had ze weer oppakt daar in Jorverts. En elke keer is het Wester 4. Maar in ieder geval een heel soort toffe bandje hier. Vaak ik wel uit de omjouwing. Reden genoeg mee een autoreizing naar Jorvert op een nog leeg festivalterrein. Nou ja, leeg. Sjom maar even. Dit is Jorvert. Mukpop. Het Smoekstage, dat is daarachter. En hier, daar, achter de kas. En hier komt het hoofdpodium. Mooi, we geen hoofdpodium nemen. Sjoerd, wat is nou de naam van dit hoofdpodium? Kom er niet eens op. Ben je een Smoekstage? Ja. Oh, Ride, wat weet ik weer? Ride en ritme. Ride en ritme. We doen een beetje hetzelfde als vorig jaar, maar elke keer doen we
maakt je het weer een beetje groter. Een nieuwe plek komt er weer bij waar de DJ's in komen te staan. Maar een silent disco, weer een gekke aparte locatie, ergens verderop. Een groot tweede podium erbij, dus de muziek die gaat constant terug. Nederland-Zweden speelt. Dat is natuurlijk het WK, ja, dat wordt hier ook uitzonden. Dus daar kun je gewoon komen. Het terrein is van Jelven, zoals niet. Je kunt een hapje eten. Dan wordt het voetbal uitzonden en vervolgens feest. Wat een drukte hier al. Ja, smal drukje, kom maar. Dan ben je er nou onder dus je is er nou al op. Ja. Ja. Die is er nou al op. Ja. Ja, we hebben wel een beetje orenplakken. Maar het is iets groter. Hopelijk komen er iets meer mensen. En dan heeft iedereen wat meer ruimte om te staan en te douchen. Dit terrein, daar gaat het eten, hoe gaat het bij wij? Er komt een apart plekje om te eten. Waardoor dit terrein wat ruimtelijker wordt. En alle bjem en alles is meer gaan groeien de oude jaren. En waar ik minder onder aanklaring te doen, want dat is in de oude jaren groeit. Nou, als je vorige jaar hebben wij ongeveer 1100 à 1200 bezoekers gehad. En het zou echt gewoon geweldig zijn dat er nog een paar 100 bij komen. Maar 1200 dan ben wij hartstikke blij, maar meer is altijd goed natuurlijk. Nou, het moet wel gezellig blijven Ja. en iedereen moet elkaar ook een beetje kennen. Ja. Iedereen is wel welkom. Ik vooral wat jong en oud. En het is ook een, net alleen een muziek, maar het miljoen zien van elkaar, dat is ik. Mierskip, hè? Mierskip? Ja. Ja. Dat we een mooie poster maken. Mark Vogel, dus een sky rock. Ska. Ska? Ja. Ik heb ze zelf nog nooit gezien, maar vroeger heb ze hier ik al een keer optreden. Echt de oude band. Dus ben we heel benieuwd naar wat die hier gaan laten zien. Iemand en de Vormbrekers, Del Piero's, dus die spelen het als eerste. En dat is een band uit Weidum. Maar Pier en Pier. Dus dat is wel weer benieuwd wat die uniek wat die gaan brengen. Melissa Pander, leuke Friese muziek. Asbest voor het laatst. Ik ben benieuwd wat voor rock ze daar zetten. Power. De Stokers, dus dat ben een band met alle muzikanten, trompetten en altijd leuke feest. 69 komt back voor de nummers, zodat iedereen ze kent. Dirk, dat is Een DJ. DJ, maar echt Beetje, heavy. ja, een beetje techno, Ja. maar wel happy techno. Je hebt de Wolffederatie, Ja. dat is mijn huid en de Empire Senior. En die draaien plaatsjes. En dat hebben ze 2 die ik dien. En dat weer een groot succes. En ze willen graag weer spelen. In de silent disco. Ja, en Annie en Toon. Ja, Annie en Toon, dat ben ik wel DJ's. Ik techno, maar wel disco, techno. Ik in silent disco. Nog een keer, hè? Ja, Best wel is het Mukpop West. dat is toevallig ik hier. Ja. Wist dat wel? Oké.
Ja, toffe band. Jeff McStirling. Dat klinkt heel Scots. Dat rondje zit er misschien ook wel waarom, maar we kunnen gewoon Nederlands en Fries bij elkaar praten. Maar dat verhaal kan je hem straks nog wel even in. Dit is al aflevering van Noorderwim. Dat we met het eigen beetje op de agenda en de tijd van het hier onder het fruitblikken binnen op verschillende festivals. Je hem zeggen, super kijk het verhaal al even over Mukpop in Jorwert. Dat eerder ook weer. Maar er is ook zo'n festival. Ja, dat volgen we eigenlijk al een paar jaar. En meiden we dit keer gewoon ik daar schaamteloze reclame voor. Gerda Buist geeft roer. Het is op de Westreen in de Wouden en het heet het Bad Billy Blue Festival. Gerda, mooi dat je best welkom. Ja, dank u wel. En nou, had niet met Schotland uitgesteerd, maar ik had ook Scottish roots. Dus, Kijk, hey. dat mag staan even uitlezen. Ja, had je een familielijn ergens richting? Ja. Waar komt dan uit in Schotland? De Highlands of net? Nee, correct net. Wat je nou eigenlijk. Oké, ja. ja. District 5 en ja, rond Dundee, daar zit een protte. Oké. Maar ja, ik richting de Highlands. Ik zal het Jeff aan even praten, vregen. Want ja, er zit wel een mooi verhaal omheen. Hè? Ja, maar in het Scots dan is het Bust. Ja, aldoende leert men. Ja. Ik ben vaak in Scotland West, maar dat wist ik nog net trouwens. Nou, goed, mooi. We gaan aan even door de Westreen en het festival praten. Eerst dan nog even naar denk ik, een hoogtepunt voor jou als organisator. Je hebt hier de Staat in het Ja. Badhoes. Ja, Grutte dat band, weet ik. grutte Nederlandse band, zit ik er even bij. Ik dacht bij mezelf, we hebben let's al die meesten, maar daar hebben we wel een grote belangstelling voor, of niet? Ja, klopt. We een hele grote belangstelling voor dat we echt binnen no time uitverkocht. Maar ja, de staat zocht zelf heel bewust om liedere seeltjes om in te spelen. En nou ja, dat we een try-out tour. En ja, we gewoon heel succesvol. Dus ja. Goed concert trouwens? Ja, weer een goed concert. Oké. Zeker, ja. Ja. Dus Kimmel is weg. Ja, nou ja, er staat maar dat zeker wijze. Ja. Dat is stevige rock. Ja. Op het even het festival gaan wat er nog omkomt. Ik zit er voor maar even bij. Dat is 20 juni op een Westreen. Ja, dat is net in heavy rock, hè? Bad Billy Blue. Nee, dan zitten we net in de heavy rock. Dan gaan we wat meer richting de Americana. Heel Billy, lekker ja, rockabilly, psychobilly, bluesrock. Dus wel een lekker gevarieerd programma weer. Ja. Maar Ja. Heb jij niet erachter te komen van de hoeveelste keer? Maar waar zit nou op? nou, dit is het 9e jaar, maar de 8e keer. Want ja, we hier natuurlijk even een iets virus wat tussen Iets met corona, Ja, hou maar op. Nee, dat wordt het nooit weer waar. Alhoewel, ja, er is wel een enquête bezig genomen. Maar goed, dat vind je heel raar dat hij geen belangstelling voor is. Nou, het verbaast mij net heel Nee, veel. nee. Wat is het idee achter het festival? Want je, ik weet dat je er ooit maar begonnen bent om iets meer dan alleen een muziek ervan te maken. Hè? Ja, klopt. Het idee achter het festival is dat wij gewoon een leegdrempelig festival opzetten worden voor wat voor elke niet toegankelijk weer. Dus het is echt vergeefs intree. En nog steeds, ja, dat is best wel lastig af en toe om dat zo te houden. Maar ja, we worden echt de meesten met een liedsenbeurs de kans aan om eens een keer leuk met hun band ergens gezellig even heen. Dus Ja, want dat boek, het is eigenlijk voor de hele familie, hè? ja, klopt. Ja. Ja. Wat komt er al hier? Naast de muziek? Naast de muziek gaan we, nou ja, voor de band natuurlijk altijd springkessen en probeer je weer een sminker en zo te regelen. En ja, verder hebben we echt dit hier wat meer qua onkleding in de zin van dat we wat vintage marktkreempjes erbij hebben. kijk, En ja. nou, het een beetje mij zit echt nog een stand met vinyl en we hadden een barbier er deze keer bij. Ja, Mr. Bixby himself Ja. komt bij zijn barbershop. Dus ik heb me melden met mijn sick. Ja, Ja. Je zit net zo vol mee. Maar die sick misschien eens even bijknippen leren. En uiteindelijk toch de muziek is de haatmoord, zeg maar. Ja, best bot ontziek in West of juist net. Hoe werkt dat op dit stuit Ja, bij nou, dit soort bands? Nee, ik hoef eigenlijk net zo bot ziekje, want ik word heel vaak al benaderd terug bands van mij we komen te spelen. Want ze vinden het gewoon heel erg leuk om op uw festival te spelen. Ja, oké. Nou, waar komt het er? Nou, water komen. Maak even schaamteloos. Ja. Nou, Barnfind Boys. Dat is, nou ja, Mr. Bad Billy Akker de Boer. Mij Shirk Andela. En French Willy and the Fish. Ik bedoel, ja, verleden hier natuurlijk had hij hier in de studio gewoon. Geweldige muzikant, lijkt trouwens. Ja, en nou, het weer verleden hier echt heel erg warm. Dus de Wienermetjes nog net volle publiek. Dus ik zei, nou, je moet gewoon nog een keer komen. Want de meesten die willen het graag zien. En nu zijn verste festivalgasten, broer en Sjoukje, die
iets van 90 hier ben of zo. Die stien dan de hele tent platte doosje. Ja, Dus ja, dat koelvleet die je net, krijgen ze nog een keer de kans voor. Huckleberry Hound Dogs komen. En we sluiten aan met Psychobilly, met de Hemorrhoids en Frantic Vermin. Ja, dus Ja. mooi ongeklaaide meesken. Want Ja. meestal is dat wel heel goed verzwaren. Ja, zeker. Zit wat vetkuiven tussen, denk ik, of net? Ja. En wat cowboy horen, dus dat moet helemaal goed komen. Ja, joh, het is hartstikke leuk. Het is een geweldig publiek. Ook. En ja, lekker sfeerke, lekker ongedwongen. En ja, cocktailbar hebben we erbij. Dus, ja. Skets even om jou en weet Jim zitten. Want het is bij het badhoes. Ja, bij het badhoes. Nou, eigenlijk in de Zo'n vaartuin. sportleer heen hebben we streen. Ja, sportleer is dat. En ja, het is eigenlijk steeds maar in de vaartuin van het badhuis. Nee, maar het wie zichzelf ook in hebben we ja, kist dat mis eigenlijk. Ja. Dus ja, mensen die het voor voetbal houden, weten wat VVZ zit. Nou, daar zitten we bij. Helemaal goed. En hoe de tagong spelen, hoe we net te praten, want het is vergees. Ja, het is inderdaad vergees. Ja. Dus ja. Hartstikke mooi. Toffe bands en gezellig voor het hele gezin. Sinds ik er maar even bij. Hoe laat begint het? Nou, het viel te zien vanaf 12 uur en de eerste band die zal rond 3 uur beginnen. Dus. Ja, en wanneer gaat het jacht uit? Figuurlijk dan? Nou ja, de laatste band die stopt om 11 uur. Ja. Ja, dan is het toch wel schimmerig, denk ik. Ja, Dus, mooi, hè? Helemaal Ja. donker wordt het meer. Nee, zeker niet. Hartstikke mooi. Bad Billy Blue, het festival is er weer. 8e keer dus in Johannietiet. Zo simpel lijkt het eigenlijk. Gerda, geen entreeprijs. Heel simpel. Gewoon naar de Westreen gaan. Een beetje van 12 uur is het gewoon gezellig hier troef dus. Ja, hartstikke gezellig. Ja, dus wees welkom. Ja. Kom wel je deel. En wat zei ze dat? Net stenen maar rennen. Nou, dat. Doe hartstikke mooi mij kregen. Goed, Gerda, dankjewel. Leuk. Bad Billy Blue Festival. Zet het in de agenda. Waar gaan we terug? Mijn muziek. We hinten al even hoe die man mee. Ja, Schotse roots of net? Nou, het klinkt wel heel erg Scots. En het is ook nog een hele goede band, vind ik zelf. Ja, hoe hieks ik net uitnoeren natuurlijk. Jeff McStirling, live in Noorderwien.
Ja, het wil wel even een tijdje vliegen dat wij in de blueshoeken zitten. Ja, een beetje rock, een beetje gitaar, goede muzikanten. Fantastische muzikanten, zeg ik er maar even bij. Ik ben blij dat ze er binnen. En ja, ik zit even in twijfel. We gaan tussen, kijk met Gerda al even hoor. Mag ik nou in het Scots beginnen of net in het Scots? Want zijn naam is heel erg Scots. Jeff McSterling. How you doing? Oh, very well. Gewoon in het Nederlands, of niet? Ja. Nou, en onder de reek van Friesland komst toen wij op de grens, geloof ik. Hè? Grens, ja. Maar ik mag nog net op de grens wonen. Ja, maar versteert je dan ook of niet? Ja, wel een beetje. Ja. Ja. Kom wel goed. We pruttelen een beetje in beide talen. Zullen we het zo doen? Dat is goed. Ja. Daar komt toen eigenlijk bij. Vinkenveen. Oké. Ja, daar ben ik geboren. Echt. Oh. Jeff McSterling from Vinkenveen. Ja. Ja, precies. Van Vinkenveen. Ja. Vinken City. Gaan we zo over praten. Stel even de band voor. Ja. Want die vind ik echt fantastisch. Ja, nou dankjewel. En ik ben ook heel blij dat die jongens met mij mee willen. Ja. En ik heb op de bas heb ik Ben Holtrop. Ja, die komt vaker bij ons. Ja, is dat zo? Ja, Oké, nou ja, goed. Graag gezien de gast. Ja. En links van mij is dat, die komt hier ook uit Leeuwarden. En Frank Bergkamp. Ja. Een echte Liewaarder of niet? Bijna. Bijna. Ah, bijna. Ik kom uit Gelderland, maar ik ben hier opgegroeid. Ja, geland in Liewaarden. Ja, nou, een heel niet. Nou, we gaan naar de drummer. Nou ja, dat is een Drent. En daar kan hij ook niks aan doen, maar dat geeft niet. Maar dat is Barry Tuinstra. Geweldige drummer en ja, super. De motor. Te gek, man. Ja. Even toch over de band. Hoe heb je deze samengesteld? Hoe is dit bij elkaar gekomen? Nou ja, in coronatijd zei mijn vrouw op een gegeven moment... Goh, wat ga je... Je wordt vervelend. Je wordt vervelend. Ga eens weg. Ja, ga eens in die mancave wat meer spelen. Ja. Dus ik heb een studio bij huis en daar mocht ik ook geen les meer geven. Maar ja, goed, ik moet een beetje stiekem doen. Toen zei mijn vrouw van, goh, waarom ga je niet al je nummers een keer opnemen? Maak een album, je hebt de ruimte, je hebt de studio, alles. Dus ja, en dan kom je bij deze goede muzikanten terecht. Ja. En zo is dat toen ontstaan, 2022. Ja. En toen hebben we iets heel moois gemaakt. En nou ja, goed, en dat is dit. We spelen niet vaak, maar dit is te gek. Ja. Want je bent wel muzikant, maar je bent met een andere band meestal op pad. Hoe zit dat? Ja, ik ben broodmuzikant. Ja. Nou ja, goed, ik zit in een showband of een partyband. En daar speel ik toch wel 80 keer per jaar. Ja. Ik zit een beetje in Twente veel. Okay. Dus ik moet straks weer naar een bruiloft toe. Superleuk ook. En dat is heel veel Meatloaf en Queen. En, ook, ja. Maar van alles Nederlandstalig. Ja. Oké. Ja. En dit is waar je muzikale hart ligt? Dat kun je wel zeggen, ja. Maar goed, dat weet je zelf misschien. Het is heel lastig om met deze muziek te overleven. Zeker nu, hè? Het is, nou ja, je zit zelf dan in een soort van coverband. Ja, momenteel is het allemaal cover en tributes, hè? Ja. Dus, maar goed, dit is natuurlijk wel te gek. Maar allemaal eigen werk? Dit is allemaal eigen werk, ja. Liedjes die zijn op album, die zijn misschien wel al vanaf toen ik 20 was. Of dan allemaal biografisch ook wel dingen. Dus ja. Leuk om te doen. Even het mysterie rondom jouw naam, toch nog even. Is er een Schotse link of heb jij gewoon een achternaam die... Nee, dat is echt zo. We zijn eigenlijk heet Van Heuven van Starling of Sterling. Ja. En het achterste gedeelte is Schots. Ja. Maar ja, goed, vroeger zeiden van, nou weet je wat we doen? We voegen twee namen bij elkaar, hebben meer geld. Ja. Maar ook nu is er niks meer over, dus helaas. Daarom ben ik muzikant geworden. Ja. Maar goed. Heb je überhaupt nog wat met het land? Nee, eigenlijk niet. Ik vind het wel een mooi land. En het klinkt wel stoer. Jeff McSterling. Ja. Nou ja, goed, als je het in je naam gebruikt, is het prima. Toch? Ja, nou, prima. Oké, je zei al, rond de coronatijd ben je bezig geweest met in je studio dus. En dingen schrijven en uitwerken. Wat wil je? Want je zit dus in een andere band, maar... Komt er nog iets van je uit? Wat zijn de plannen? Nou, van de week hadden we een repetitie gehad. We hebben 2 keer gerepeteerd. En dus sinds 2022 helemaal niks meer. Ja, goed, een beetje nog een keer festival gespeeld, 1 keer. Maar toen zei ik al van, ik zou toch wel weer een album willen maken. Want ik heb best veel dingen liggen. Dus dat gaan we wel zeker doen. Ja. Even over de blues en de muziek die jullie maken. Ja. Waar komt die liefde vandaan? Ben je ooit aangestoken door iemand? Of? Nou ja, mijn vader is 82, speelt nog steeds muziek. Okay. En dus, wat doet hij? Niet bassist, zanger. Ja. Dus die heeft ook bijvoorbeeld dat nummer Sweet Girl. Ja. De rest heeft Ben allemaal ingespeeld. Maar Sweet Girl heeft hij ingespeeld. Wauw. Ja, is fantastisch. Ja. Dus en we hebben 1 keer een festival gespeeld. Toen had hij zijn bas mee. Ik zeg, pap, meespelen. Ja. Dus dat was wel heel te gek. Ja. Maar, zijn er voorbeelden voor je? In dit genre? Weet je, bedoel, ik heb wat namen, maar die wil ik ook niet noemen. Nou, er is heel veel. Ik bedoel, wat ik te gek vind, van Bonamassa tot... Stevie Ray Vaughan. Dus er is heel veel. Trout. Dus ja. Toch wel? Ja, zeker. Oh, lekker man. Ja. Ik hoop dat je ooit nog doorbreekt met deze band.
Je weet het nooit, hè? Je weet het nooit. Dus, Misschien begint het hier vandaag. nou ja, we hopen het. Dan wil ik jou daarvoor bedanken natuurlijk. Maar, Is er iets voor jou te vinden of de band of jullie muziek op Spotify is vertegenwoordigd of YouTube of wat dan ook? op Spotify en YouTube onder de naam Jeff McStirling. Dus die kun je het album vinden. En op YouTube ook in Spotify. Ja. En van All You het gewoon op de pagina van Noorderwind natuurlijk. Want ik zit er maar even bij. Al dit soort optredens komt op youtube.com/Noorderwind. Maar natuurlijk nog even editen en dat soort dingen. Maar dit soort optredens ben daar altijd op waarom te zien. En we zitten intussen echt op 6000 optredens. Er komt deze bij en daar ben ik hartstikke blij mee. We krijgen nog hier een nummer van deze heren. Alvast bedankt voor het zien. De Wie Noorderwind natuurlijk. We zijn er dus op internet. 5 dagen in de week, ook op de radio tussen 6 en 7 uur. Daar draaien we dit soort opnames. Dus ik een hele protte. Maar gelukkig in de televisie. En je kan nog zien naar het laatste nummer van Jeff McStirling live in Noorderwind.